Het is al aardig druk voor de morbetiert van de stembureaus in Ljouwt. Een soort mensen brengen voordat ze het werk gaan gauw even haar een stem uit. Op waar hij ook correct stemt? PvdA. Ik vind het belangrijk dat er een goede regering komt, waarbij de PvdA bij betrokken is. Als er geen geld is, kunnen mensen ook niet regeren. Dat is natuurlijk überhaupt heel erg moeilijk. Dus ik denk wat dat betreft dat er moet geld worden vrijgemaakt. Ja, en de keuze die de PvdA daarin maakt, die links daarin maakt, die spreken me meer aan dan de rechtse partijen. De politici gaan te stemmen, liek als Harry van der Molen in zijn wemplak Ljouwt. Die staat op nummer 21 van de CDA-list. PvdA-politica Lutje Kobi brengt haar stem uit in Wergeer. Ik kan weerzin om op mezelf te stemmen. Ik vind jou het vertrouwen in principe aan hoor. Ik stem sowieso altijd op een vrouw. Dus het hartstikke moeilijk een bloede manier in hoor. Dus lang vooral kwart. Maar ik heb uiteindelijk op Jette Kleins stem nummer 12. Het rint lekker terug op het stembureau van Wergeer. Maar het valt me net aan. En we hebben natuurlijk een enorme mazzel dat het zo schitterend waar is. Want van de morgen liep het echt heel triest toen ik hier om jouw zoon binnenging. En toen dacht ik, oh, maar dat is nou fantastisch waar. Dus Dus dat scheelt wel, dan komen er wel meer mensen? ja, daar komt er absoluut meer mensen. Ik ben toch mensen die dan nog wat twijfelen, ik wil of net stemmen. En dat helpt hun, dan krijg ik even hoe de streep op dat het mooi waar is. Dan van we rennen er lekker even heen. Nicky Mader, je mag daar weer van de stembiljetten. Stem je elke keer? Ja, dat ga ik altijd doen. Ga ik ze nu bij zo nooit doorslaan. En stem je ook elke keer op dezelfde partij? Ja. PvdA. Ja. We hebben van hoe zit mij gekregen.